Zeg maar dag in de Lelylijn. Wat is het zoet en wat is het zuur van de voorjaarsnota en 80 jaar bevrijding van Friesland? De Frieske Wieken, met Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Frieske Wieken en dit binnen mijn gasten. Zij zit 4 mei nog krek net zelfs in een helikopter, maar weet wel alles van 80 jaar bevrijding van Friesland. Omroep Friesland verslagjouwer Jantine Weidenaar verdij de volgende stelling. De jeugd weet visten te min van de Tweede Wereldoorlog. Eens. Als het nou gaat om de steden of de Tweede Kamer, nergens binnen zo veilig voor deze man, de Pieter Jan Hagens van Friesland, Onno Valkena. Onno, dit kabinet vindt Greensland belangrijker als Friesland. Er gaat meer geld naar Greensland, maar geen vlugge spoorverbinding. Ja, maar ja of nee? Ja, dus. Zij zet daar in van de komst van de Lelylijn en neemde de Oeri deze weken onbetrouwbaar. De burgemeester van Heerenveen, Affine Fokkens. Ik welkom. Totdat de Lelylijn net rok is, komen de gelukkig een stuk minder randstedelingen naar Friesland. Oneens. Dit binnen mijn gasten en dit wie de Frieske Wieken. Er wordt een soort oerpraat op het stuit. De Variusnota. En de Lelyline is erbij de dupe van de plan van het kabinet. En wat er nu gebeurt is dat de bank gewoon beroofd wordt. We zijn zeker net blij, we zijn ontstemd. Nou, ik vond dat echt wel handjeklap van de bovenste plank. De 18-jarige Rian Al-Najjar van de Jouwer, die had een eerlijk vermadde voenwaard bij Lelystad, ziet in een zwier beveiligingsstelsel. Justitie gaat ervan uit dat Rian het slachtoffer geworden is van eerwraak. Ze zou te westers wezen. 2 oudere broers zitten vast. De huid, die het ook verdachte is mogelijk naar Syrië uitnaaid. Bij plomveeslachterij W. van der Meer en Zonen in Dronriep gaat in 2023 en 2024 meerdere keren mis op het met van Bisterwolwezen. Hin dat de kop van ons wordt, wil ze nog libje. Hin die slachten worden zonder verdoving. En hin die in grootvolle kratten vervierd worden naar de slachterij. De inspectiedocumenten van de NVWA is te zien hoe bij deze Beter Leven slachterij dieren veel te lang in kratten zitten. Soms zelfs 10 uur. In die kratten hebben ze geen eten of drinken. Ze raken oververhit en ze stikken. Ja, dit weer de Alroene Frieske Wieken. Welkom je alle drie aan deze tafel. Jantine, laten we met jou beginnen. We vregen de gasten hier aan tafel altijd wat voor cijfer jouw stoot deze week en waarom? Ik denk dat ik het een 8 jou. Zo. En dat heeft ermee te krijgen dat ik eigenlijk alle dagen wel wat bijzonders bij de Eindhoven heb. De betinking en de viering van vrijheid in Ljouwert op Tiesdie van de 4 noordelijke provincies op Waasdie in Greensland. En ik zit juist nog bij een hele bijzondere lezing op een middelbare school in Haas. Dus ja, eigenlijk alle dagen wel wat nieuwsgierig. Dat vind ik wel mooi. Ja, dat weer een lezing van Frans Ozinga. En dus die mag een keer rond tafel in. Dat is een hele goede spreker. Ja? Ja, een hele goede spreker. Het is iemand die het goed weet wat er op dit stuit gaande is in de wereld. En hij heeft het vooral over de situatie in Oekraïne. En hij heeft ter oorloeren praten van de leerlingen van het Simon Vestdijk. Okay. En dat is een leeftijd die is misschien net al te geïnteresseerd in de grote geopolitieke verhaal. Maar het gros hier toch echt om aandacht te luisteren naar hem. Goed zo, ook goede sprekers. Onno, wat voor cijfer jij stoot deze weekend en waarom? Een zon en heel. Ja. Ik vind een 8 jaar eens net verantwoorden. Want wie journalistiek wel een interessante week, maar ik je zeggen van hoe Nederland dan bestuurd wordt in zo'n crisisnacht, dat er dan 24 uur achter de maar vergaderen wordt en dat er dan toch wel hele bijzondere mededelingen die we naar de tijd. Daar kan ik moeilijk enthousiast over zijn. Oké. Burgemeester van het Heerenveen, welkom ik. Affine Fokkens, wat voor cijfer jou deze week en waarom? Ja, ik neig dit keer naar... de vorige keer zat ik wat hoger, maar dit keer toch wel wat lager. Ik neig naar een 5,5. Volgens mijn kinderen is dat altijd nog een voldoende, want het wordt een 6 namelijk. Klopt. Maar dat is een beetje het gemiddelde van verschillende cijfers, zullen we maar zeggen. Want natuurlijk buitengewoon negatief is de Lelylijn, maar daar hebben we het straks uitgebreid over. Maar wat ik dan wel heel erg mooi vond deze week... gisteren 2 plaketten mogen onthullen in het kader van 80 jaar bevrijding, waarbij 2 verzethelden nog zijn geëerd. En dat vind ik heel erg mooi te mogen doen. En deze week ook mogen wandelen met mensen die dan de taal gaan leren, de Nederlandse taal. Dat zijn mensen uit het buitenland. Dus dat zijn hele mooie ontmoetingen die je dan weer hebt. Dus dat heft het weer een beetje op. Dus 5,5. Nou ja, begin nou ik oer naar de bevrijding van Friesland, 80 jaar geleden. Vanaf de 4e keer met die, Jantine. Kun je wat vertellen dan? Hoe die plakkaat die onthulde, die verzetsheld, wat is dat verhaal? Dat was een hartstikke mooi verhaal. Dat is in Bontebok en de Kniepen. Daar hebben destijds 2 verzetshelden gewoond. En dat was de heer Roel Vis en Hendrik Marcus de Jong.
En die hebben inderdaad ontzettend veel Joden destijds weten te redden. En die hebben nu als postuum alsnog een soort eerbetoon gekregen met 2 hele mooie plakkaten. En de 98-jarige Ben Troostwijk was er ook bij. Dit is hij als liedjonkje daar nog ondergedoken gezeten. En wat heel bijzonder was, er waren kinderen en kleinkinderen bij van beide verzetshelden, waarvan ook 2 kinderen nota bene uit Canada, die speciaal hiervoor naar Nederland zijn gekomen. Dus dat vond ik echt wel heel bijzonder om hen te mogen spreken. Ja. Maar ook zo meneer Troostwijk, 98 jaar, denk je, jeetje. Wat heeft hij veel meegemaakt. En we mogen deze verzetshelden toch dankbaar zijn wat ze allemaal hebben gedaan. Ja, liep het mij duidelijk inderdaad. Jantine, we beginnen weer de Dijdo volgens alles rondom de Tweede Wereldoorlog Friesland en op dit stuit ik rondom de 80-jarige bevrijding van Friesland, dat die al rond de tientje. Ik denk dat misschien heel soort mensen net precies weten hoe dat ook correct ziet rondom Friesland en de bevrijding. Ja. Is er daar meer over vertellen? Ja, want we hebben natuurlijk landelijk zo'n 4 mei, als onze landelijke bevrijdingsdag. Dat het maar te krijgen, dat doe de verdragen tekenen binnen. Maar Friesland was op 15 april, of tenminste, Ljouwert was op 15 april al bevrijd. Dat is eigenlijk een paar dagen jeder in gong zetten. Er wie nog in Appelskeer wat actie van Franse parachutisten. Die hinder eigenlijk net lanen met, die moesten Drenthe bevrijden. Het waren de Canadezen die de opdracht kregen om Friesland te bevrijden. En zo gauw als mogelijk naar Ljouwert te komen. Nou, dat hebben ze vanuit 2 routes dienen, vanuit de zuidelijke route en vanuit de noordelijke route. En wij hebben het meest door die noordelijke route. Dat zijn de Royal Canadian Dragoons, die het uiteindelijk Ljouwert binnenrieden zonder daar hoeven te vechten. En dat was eigenlijk wel een verrassing voor hun, want ongeveer de jongens daarvoor ziet hier in Ljouwert nog een Duits garnizoen. En dus ze houden de garnizoen? Ja, er zit nog een groep Duitsers. Ze houden de rekken, maar dat ze hier nog vluchtje moesten. Dus ze kwamen heel voorzichtig de Grenze Strijdweg inrieden en houden de rekken maar dat er ergens nog Duitsers verscholen zitten koen. Maar die wien de jongens daarvoor, die zich erbij al hingen. En die wien al fut gaan. Dus ze kon Ljouwert gewoon innemen. Het vluchtje is nog wel gebeurd. En dat is vooral zuidelijk van Joure het nog vluchterijplak van Skasterbregen. Maar benamen ik Haas en bij de Oostludiek. En die ben 2 dagen later pas bevrijd. Dus dat wordt even langer dat het te krijgen. Natuurlijk, je hebt maar de terugtrekking van de Duitsers te krijgen. Maar ik maar dat je een hele bataljon soldaten vooruit brengen moet. Dus Friesland pakt 15 april als de officiële datum. Dat is eigenlijk Ljouwert wat dan bevrijd is. Dan net heel Friesland wie toen al bevrijd. Nee, want Haas en kwamen de zon. Wien doen nog bezet. Ja, daar zie je toen nog Duitsers. Er moest nog vochten worden. Daar ben ik Canadezen nog bij omkwam. In hinderlagen in de omkrieten van de Kop Oostludiek. Dus hier is, als het just naar heel Nederland, is hier net een soort vochten. Daarom, als je onderzoek doet, of de ziekers naar een boek over de bevrijding van Nederland, zoals net heel veel komen over Friesland. Bijvoorbeeld bij Delfzijl en in Greens, is het echt wel de strijd van Greens, de Battle of Groningen. Daar is echt nog hutvochten. En ja, Ljouwert kon ze gewoon binnenrieden. Dus dat valt een beetje in het niet, maar toch is hier nog wel redelijk wat gebeurd. En deze week weer een presentatie van een boek van Edwin Mijnsma. Die kwam dat ik en hij komt uit Wergeer. En hij wil wel eigenlijk nieuwsgierig van, hoe is Mietwarp eigenlijk bevrijd? En hij kwam erachter van, wij weten dat verhaal van die Royal Canadian Dragoons wel, dat ze Ljouwert binnenrieden kwamen en dat ze het groot feest weer. Maar al die lietsdwarpjes, wat daar gebeurd is, welke Canadezen kwamen binnen. En dat er nog een amfibische aanval op de Skanswest had vanuit Schiermonnikoog. Dat weet een soort mensen net. En hij Wacht even. Een amfibische aanval? Ja. En dat is Schiermonnikoog. Amfibisch is hoe het wetter. Ja. Dus dat is maar die materiaal hoe het wetter. En ik weer op lang komen kist. Moest me het fijne er net voor vragen. Ik heb alleen nog dat jet van. Maar hij had er een boek over geschreven. En dat was deze week ik presenteren. En het was wel een heel mooi moment. Want een van de hoofdrolspelers in dat boek, en dus ook in de Friese bevrijding, wie Arthur Harris, een luitenant. Die en dan moet ik even het plaknaam ergens bij Jeensum in de buurt. Oude Skou, ja. Dank je. Die wie daar verantwoordelijk voor het oerstekken van wetter en zo gauw als mogelijk naar Ljouwert, het scouten van de diek. En zijn dochter weer bij de presentatie van het boek. En koest on haar sjen, de aandacht die wij ervoor hebben, dat maakt haar heel emotioneel. En ze weer helemaal, ze weer helemaal onder de indruk. En zei ik heb zoveel geleerd om in huid.
wat ik eigenlijk helemaal nooit weten heb. En dat vind ik wel heel bijzonder. Het is belangrijk natuurlijk om die verhalen te tonen, om die te vertellen. Doofskroos dan ik op uw website, bij al hier rond te zien. We hier van de vorige de stelling van, als het idee dat de jeugd nog genoeg weet hoe het was de Wereldoorlog, ga je een beetje het gevoel dat dat goed zit bij de jeugd of juist net? Nou, ik heb wel het idee dat er steeds meer over is. Toevallig bij die plaquetten waren ook jongeren van school, groep 7 en 8. En afgelopen maandag was ik in Mildam, was ook heel erg leuk. Want dan noemen ze de Battle van Mildam. Wij samen ook 14 april is namelijk Heerenveen bevrijd. Een dag eerder. Zo'n dag, inderdaad. Precies, 14 april. En de Duitsers hadden heel veel bruggen kapot gemaakt. Maar in Mildam is ook een brug en die hebben ze weten te redden. Dat grote ergernis natuurlijk van de Duitsers. Dus de Canadezen waren er heel erg blij mee. Want die kon op die manier toch nog van de ene kant naar de andere kant van het jongen komen, zeg maar. Maar er waren ook allemaal kinderen bij. Dat was ook heel mooi om te zien. Die hadden ook gedichten gemaakt. Dus ik heb wel het betrokken niet zo je naar wol? Ja, betrokken, wat zie je echt. En wat ook heel mooi daar opnieuw was, dat ik ook nog 2 dames sprak na afloop, die beide ook bij dat moment zijn geweest dat die Canadezen binnenkwamen. Oh, fijn. Dus het was heel mooi ook om die vrouw erover te spreken. En wat van beeld dat ze erbij hadden, dat ze binnenkwamen rijden. Ja, het is, we hebben het hier al in Wallonië. Het is natuurlijk belangrijk om de jeugd, de meesten, misschien ik wel net de jeugd, te informeren erover. Maar wie ik wel eventjes benijd wat de meesten, de Fries eigenlijk nou wits oerde te wat een Wereldoorlog en wat vrijheid eigenlijk bij hun doet. Even iermoeien. Dat vind ik dan wel heel erg opvallend. Hè? Dat er zo makkelijk gedacht wordt van ja, vrijheid, dat is er gewoon, dat is niet vanzelfsprekend. Heel veel. Jezelf kunnen zijn. Nou, dat je dwaan kunnen wat je leuk vindt. Naar school gaan. Gewoon lekker jezelf kunnen zijn. Dat is alles wat we op dit moment hebben. Op stap kunnen gaan. Gaan en staan waar ik wil. Ja, gewoon een beetje je eigen ding kunnen doen, denk ik. Vrijheid. Kunnen genieten van het leven. Dus niet vanzelfsprekend en fijn dat we het nog hebben. En weet je ook hoe lang Friesland al vrij is? Nee. Oh god, nee. Oh, dit is heel slecht. Joukje, help mij even. 80 hier? Nee, geen idee. Nee, eigenlijk niet. Niet hoe lang, nee, dat weet ik niet. Friesland is bevrijd, geloof ik, een van de laatste provincies. Ik weet wel dat in Nederland volgens mij heel veel vrijheid in ieder geval al best wel lang is, maar... 80 jaar toch, dit jaar? 16 april 1945. En weet je ook door wie de Friesen zijn bevrijd? Canadezen, meest Canadezen. De Canadezen. Heel goed, heel goed. Door de Groningers. De Canadezen? Oh, ja, volgens mij wel. Oh, vandaar dat je overal die vlaggen en zo nu ziet. Ja, wij informeren ze toch nog maar eventjes. Valt het je maar af? Valt het mee? Toch, dat Saffel de meesten net weten dat dit hier 80 hier is. Dat vind ik wel opvallend, ja. Ja, vond ik ook wel. Er is dan wel wat werk te verzetten wat dat betreft. Zeker. Er is een Leeuwardendag in Canada. Wat houdt dat kijkt in? En waarom is burgemeester Buma daar? Ja, Leeuwarden Day. Dat doen ze eigenlijk al jaren bij die Royal Canadian Dragoons die dus Leeuwarden bevrijd hebben. En zij staan alle jaren op 15 april op de Friese bevrijdingsdag stil bij wat hun voorgangers eigenlijk dienen hebben. En het is voor het eerst dit jaar dat er dus een Friese burgemeester bij is. Wat is dat dan? Petawawa, dat is dat kist er natuurlijk wel. Het is een stadje in Canada, volgens mij in Ontario inderdaad, waar de Royal Canadian Dragoons hun hoofdkwartier hebben. En moest je voorstellen, militaire ceremonie, volksliederen, gewoon waar is de ambassadeur erbij. Maar ja, voor 80 jaar wonen ze wel wat bijzonders dan. Dus hebben ze delegatie uit Lauwert uit nog. En die willen dit hier voor het eerst echt bij. Ja, Bali ook dat er geen Heerenveen daar is. Nee hoor, ik gun het Buma van harte. Wat is er net zoiets? Nou, deze niet. Nee. Niet in Canada wel te staan. Nee. Je had inderdaad verschillende verhalen maken. Is er iets van een verhaal in Friesland of was het Makkaast of was het Jethaast wat hij echt rekken had? Was het jeetje? Ja, van alles. Het is heel lastig kiezen. Ik zit vooral even te denken aan de meest recente zaken die ik maken heb. Ik vond een verhaal wat bij de tentoonstelling in het Fries Museum nog naar voren komt. Harry Kleiner, dat weer een vliener bij de RAF. En hij was Joods. En gewoon het idee dat een jongen vrijwillig zou het ik in zijn vliegtuig zitten. Ik vlieg in Oer-Duitsland heen maar de kans dat ik delsketten word. En eventueel gevangen nom word ik als Jood zijnde. Dat heeft wel heel bot indruk op je maken. Gewoon de keuze die je dan bewust maakt om dat te doen voor een oor. Want hij lieke goed is een kind van. Ik blijf lekker veilig hier in Engeland. Ik zit je goed en het is voor mij vast gevaarlijk daar.
En die jongen die is op zijn eerste vlucht is het vliegtuig Delsketten. En ze zijn Delstad in de Noordzee. En hij is uiteindelijk ongespeeld. Zijn lichaam is ongespeeld bij Sint-Japik. En hij lag hier op het Joodse begraafplak in Ljouwert. En zijn familie wie hier in Ljouwert. En de merkt dat zij zijn van dit is een van de weinige familieleden dat wij echt weten wat er met hem gebeurd is in de Tweede Wereldoorlog. Ja. Wij weten van Saffolle van uw familie net wat er gebeurd is. En deze jongen had die stap zetten, die had van zijn volk strijden won. Dus dat heeft me wel heel erg ontdenken gezet. Van wat hij je oor voor een oor, wat hij je oor voor jezelf en voor je mensen. Dus dat vond ik wel heel erg indrukwekkend. Omdat we het nooit vierten. Dankjewel, Jantien. We gaan door naar de oren onderwerpen. Ben je er klaar voor? Ja, bis. Een bak mayonaise. Want elke week bepraten wij het nice van uw app en van uw website. Ben je mix blij dat we weer 130 km per uur rieden kunnen op de Aarsliediek? Nou, het tietweest is heel behangt. Oh, ja. Een paar minuutjes. En 130 rieden, dat maak ik al. Jongens naar zon. Dus als het donker is en rijstig. Dus toen mocht het al. Ja, ik al je schouders een beetje op. Het boetje mij net. Rieden 100 vind ik eigenlijk heerlijk rieden. Als iedereen 100 riet, dan... Nou, ben je al jij dat thuis? Is toch fijn? Ja, ik ben wel een snelle rijder, moet ik even toegeven. Ik heb natuurlijk... ook vaak met je als zweep de muziek aan. Dan gaat automatisch, gaat die pedaal dan wat dieper. Maar, ja, wat heb je dan? Wat is dat voor muziek dan? Metallica, hardcore? Ik vind Guns N' Roses vind ik echt heerlijk om wel op te rijden. Maar ook wel Armin van Buuren of zo. Ja. Maar soms als ik me echt even iets over na wil denken, heb ik ook wel klassiek trouwens op hoor. Dat is zo is het ook wel weer. Maar, en dan Guns N' Roses dan 180? Dan Guns N' Roses, dan gaat het al 180 niet. Maar, nee? Hoeveel dan wel? Nee, ja. Nee, ik hou me wel enigszins uiteraard aan de snelheid, maar ik ben wel een stevige rijder. Ja. Oké. Ineke van Gent, dat is een collega burgemeester van jou, die had van de week bekendgemaakt dat ze ophoudt als burgemeester van Schiermonnikoog. Dat had ze zelf in de brief onder de inwoners van haar gemeente bekendmaken. Kun je wat vertellen over Ineke van Gent, Onno? Dat is een hele kleurrijke en empathische burgemeester. Lijkt nevens mij ook wel goed op het eiland. Is toch wel maar wat enthousiasme ik op een ei beneemt. Alleen nog, ze zei het nou van... ik verneem dat ik ouder word. Ze wordt 68. Dus ja, dat is op mezelf denk ik een hele mooie leeftijd. Om dan zelfs een besluit te nemen van... no gig, waarom naar de wal. Ja, had ze dan helemaal op in de politiek? Of? Nou, dat weet je net. Ze zei het zelfs van, ik zie wel wat er op mijn paard komt. En ik steen iepen voor nieuwe avonturen. En Ineke van Gent kennen dus hoe die Sammer ik weer ergens op doeken kennen. Oké. Oh nou, hast je een personal trainer? Nee. Nee? Hast je een personal trainer, Tine? Nee, ik ook niet. Ik net? Nee, overigens ik wel sinds deze week bij Fit 20. Ja. En dan heb je... Even een match van een reclame van een fitnessschool. Oh, sorry. Ja. Zit ik bij een sportschool en daar doe je met z'n tweeën en daar zit dan een soort trainer bij die je dan even begeleidt. Dus, maar het is niet 1 op 1. Nee? Ben ik nou... Ja, ik ga inmiddels geen personal trainer meer, maar ik ga er wel in hoorn. Maar ja, het is wel een openbaring natuurlijk. Ja. Maar hij heeft er nooit om nagedacht om te zeggen van nou, dat doen we te jaren maar in om jezelf fit te houden of ben je hem gewoon fit genoeg? Ga je hem daar genoeg discipline voor? Nou, ik merkte wel de laatste keer tijdens de wintersport. Sowieso houdt die kinderen al niet meer bij. Dat vind ik al een frustratie op zich. Maar ook als de sneeuw wat zwaar wordt, dan voel ik het echt wel in mijn benen. Ja. Dat was een paar jaar geleden niet zo. Oké, nou, het is namelijk zo dat in Friesland het tal personal trainers de laatste 10 jaar verachtvaardig is. Dat blijkt dus hier van de Kamer van Koophandel. In 2015 wien het er 29 en tussen binnen het 244. En daarmee is Friesland niet nog eens een keer de grootste stijger van het land. Hebben ze volle behoefte aan personal coaches bij die Friesland? Blijkbaar, ja. Ja, daar spieken ze daar net om. Nee, ik denk alleen nog maar rond prijskaartje. Het is hartstikke duur. Je maand die net dat we hier van de reden om op te houden, maar ik daar ja, dat denk ik door. Dat moet ik mezelf ook wel van motiveren kunnen. Ja. Misschien mooi een vriend ergens heen. Dat is toch core motiveert en dat is gratis. Ja, het is er weer tijd voor. De vraag uit Den Haag. Ik ben al 4 jaar hier Kamerlid en sinds die tijd zet ik mij al in van de Ledendienen en de Neder-Saxendienen. En orende weken had het kabinet daar een besluit ondaan. Namelijk dat de Neder-Saxendienen de commercieel maar wordt ten koste van de Ledendienen. En dat is heel erg zwaargelijk, vind ik. Omdat de belofte is die in dat beide lijnen zullen komen. En nou bloot een minder deeltoer van het openbaar vervoer in Noord-Nederland. En dat raakt het Friesland echt uit. Ik ben bereid tot je ervan vinden en nu in de tussentijd wil ik me natuurlijk inzetten van die ledenlijnen.
Ja, de vraag van Den Haag komt deze week van het Tweede Kamerlid van PvdA GroenLinks. Hap te moede hopen dat dit vanzelfs oer die Leni-line. Afine Fokkers, borgmeester van Heerenveen. Jo wienen altijd fanatiek. En ik neem nog altijd een fafjochter voor de komst van die Lely-lijn. En de toekomst, leven eerlijk wijze, shot er net goed uit. Wils er in december toch nog een motie aannam wie. Motie om het bestaande budget voor de Lely-lijn gereserveerd te houden en niet aan te wenden voor andere doeleinden. Toch de volslijnde Kamer aannam doet iets in december nog maar per maand. Dus ik toch de BBB, NSC, VVD en de PVV. Nou jou een aantal typeringen. En een aantal typeringen van dit kabinet. En dan maar jou uit je wollen. Ja of nee, is ze. We beginnen bij de typering van dit kabinet. Het wordt onbetrouwbaar. Op dit punt onbetrouwbaar, ja. Oneerlijk. En ook opnieuw op dit punt? Ja, ook oneerlijk, ja. Vals? Dat vind ik een naar woord. Gemeen? Vind ik ook nee. Achterbaks? Nee. Oké. Waarom dan wel onbetrouwbaar en oneerlijk? Ja, daar vind ik toch een verschil in zitten. Misschien is dat ook een persoonlijke voorkeur voor bepaalde woorden. Ja. Maar ik vind het onbetrouwbaar gewoon hier op zijn plaats. Ja, wat zit wel diep? Ja, het zit wel diep. Ja, absoluut. Ja. Hoe diep zit het? Nou, het zit wel een beetje onder mijn huid. Ik heb er echt slecht van geslapen ook van de week. En toen ik het las, toen dacht ik het kan gewoon niet waar zijn. Je maatje, en niet alleen ik, dat hebben heel veel mensen gedaan. Je hebt je zo hard voor iets gemaakt. En dat doe je op een bepaalde overtuiging. Omdat ik oprecht geloof dat het voor Noord-Nederland en Friesland in het bijzonder gewoon heel erg goed is. En dat heeft niet op de korte termijn te maken, maar met name de lange termijn. Dus hoe wil je Friesland doorgeven aan je kinderen, aan je kleinkinderen? En als je daar zo lang met elkaar over spreekt en er afspraken over maakt en ook mede-overheden dan ook vraagt, van dat doet Den Haag en terecht, van dat ze ook moeten investeren, dat ze ook dan geld moeten vrijmaken om plannen te maken. En dan haal je zo eenzijdig in één keer een streep doorheen. En inderdaad, de motie noemde dat terecht al even. Had die nog wordt aangenomen in december, dat iedereen zegt, ja, er komen niet aan. En dat je daar zo makkelijk overheen stapt, ja, dat vind ik heel moeilijk te verteren. Ja, dat rek het je dan. Ja, dat raakt me. Ja. Voor mij zit er wel een bepaalde logica in het besluit van Oude Wieken. Waarom? Er waren een aantal tekenen die deze kant op wijzen. De koning, de troonrede van Oude, hij neemde de Neder-Saxe lijn, hij neemde de Lely-lijn net. Dus ik denk van, dat is toch een teken. Ja, en de noordelijke provincies had er maar een meer skippelijk deltaplan betocht. Dus die een drie ambities op een richtje. Een van die ambities wie het bestaande spoor verbeteren. Dat gebeurt nou. Een andere ambitie die het neemt waard is de Neder-Saxe lijn. Die komt er nou. Die is kwatter en betelbaarder als de Lely-lijn. Ja, en de Lely-lijn, ja, die past er gewoon financieel net in het plaatsje. En de BBW wil toch heel graag een aantal projecten realiseren in het noorden. En ja, die houden heel duidelijk keersen en lobbyt van de Neder-Saxe lijn. Dus dat is een heel logische keus? Het is, als je zorgt naar hoe de politiek op dit moment werkt, van je een kabinet, dat is wat wiebel, dat zit er misschien net al te lang. Die willen toch heel graag snelheden, jongens, elke regio telt. Wij doggen dat. Die gaan zijn van, ja, wij willen een aantal zaken regelen. Maar dan zeggen ze het onkom. Maar dat betekent dan net als het er maar in is wist over de logische karfies. Dan ben je wel verschillende dingen, toch? Nee, ik ken het vanuit een bepaalde politieke redeneertrand. Ken ik snappen dat mensen die net verder zorgen, zeg maar, die net politiek bedrijven van de langere termijn, die willen no schen van jongens, wij doggen wat dat, wij realiseren dat. En die hadden dus nog keersend voor de Neder-Saxe lijn. En ik nog voor een aantal orenprojecten. Maar ze zijn er wel heel vreemd mee omgaan. Ik denk dat Jood net logisch vinden. Ik vind het niet logisch. Nee. Waarom net? Nee, nou ja, ik hoor meneer Valknaar zeggen, het is met name een korte termijn. En ik vind je mag van bestuurders, mag je verwachten, en ook zeker politici. Het gaat niet om de komende verkiezingen. Het gaat om lange termijn. En ik vind dat je bent echt verplicht aan mensen na jou, dat je nadenkt over hoe geef je iets door. En dat gebeurt veel te weinig. Dus ik vind het verre van logisch. Ja, er is een pot van 3,4 miljard euro wie er al sparren als het ware voor deze Lely-lijn. Dat bleef nou, uit de BBB toch nog 600 miljoen euro voor. Wat zeur je hem nou? Ja, nou ja, goed. Ik hoor het. Maar dat is ook een hele gekke redenering. Ik hoor wat u zegt. Ja. Ik hoor wat u zegt, precies. Maar dat is een hele rare redenering. Er is duidelijk gezegd, er is een startkapitaal van 3,4 miljard. En het is heel vaak geframed als dat in één keer tekorten zouden zijn. Het woord tekort is helemaal niet op zijn plaats. Want er is van mede af aan was duidelijk dat er 3 miljard niet genoeg zou zijn. Dus het was een startkapitaal. En daarna zou je kunnen nadenken over hoe ga je die resterende middelen vinden.
En met die ruim 3 miljard had je kunnen beginnen. Zet je ook een streep door de lelielijn? Nee. En ik vind ook niet dat we dat mogen doen. Nee. Het zijn we ook aan onze inwoners verplicht, vind ik, om daar hard voor te blijven maken. Van 2060. Het iertal. Nou ja, zeg het maar. Maar ik vind, zolang ik op deze positie zit, vind ik ook dat ik gewoon verplicht ben om mij hard te maken voor onze inwoners. Wat kun je dan nog van? Nou ja, opnieuw toch duidelijk maken wat de nut en noodzaak is van deze lijn. Ja, volgens mij is het in de eerstvolgende afspraken in Den Haag ik alweer gepland. En ik moet zeggen, dat vind ik bijzonder. Want ik weet net wat je mij dit kabinet nog bereiken kennen. Want dit kabinet had opschreven in de regeringsverklaring. Wij gaan de lelielijn aanleggen en we beginnen in Groningen. Maar datzelfde kabinet had er nooit centen bijlijn. En ze wisten natuurlijk dat die 3 miljard van het vorige kabinet lang net genoeg weer. Dus zie je daarbij ik nog weg sparren motten is, maar om dat budget wat grutter te maken. Het is een beetje een kwestie van follow the money. Dit kabinet had er nooit yield bijlijn. En daarmee er een soort van onoplosbare puzzel van maken. Want er zijn dus meer projecten en meer ambities die ze realiseren worden. Alle jaar maar te min yield. En dan was ze de conclusie lutsen van die lelielijn, dat wordt hem voor eerst net. Dus dat budget valt vrij. Dat zit letterlijk in alle stikken die het nou bij de variërsnota jaren. Ja, en dat yield wordt nou oorzien. Ja, onder andere gaat het grootste bedrag van die 3,4 miljard euro gaat naar de Neder-Saxe-lijn. Dat is een spoorlijn tussen Greens en Enschede, om hem heel breed te nemen. In Greens moeten ze dus bot opluchten, want in Drachten komt geen trein. Maar in Kanaal komt er wel in. We hebben eigenlijk constant in de lobby het volgende betoogd. Lus het probleem in Meppel op. Ga aan de slag met de Neder-Saxe-lijn. En zorg dat er gauw afspraak gemaakt worden over de financiering van de lelielijn. En dat laatste stukje ontbreekt. Dus euforisch, ja. Maar er zit wel een kleine rem op. Want dit had eigenlijk ook mooi rond moeten komen voor de lelielijn. Ja, snap je de blitzkip van de burgemeester van Stadskanaal? Kanaal, zoals ze het nemen? Stadskanaal. Dat snap ik van zijn kant bezien, uiteraard. Ga je Mikkel Lokwenske? Nee. Ik ken hem ook niet persoonlijk, moet ik even toegeven. Maar waar bij deze Lokwinske. Maar zonder gekheid. Het is een lobby die we met z'n drieën, met 3 noordelijke provincies en Flevoland doen. En dus ja, dat is heel spietig, vind ik oprecht, dat nu deze keuze is gemaakt. Hadden ze dan in Greensland beter dienen? Hadden ze daar beter lobbyed? Nou, dat weet ik niet. Weet je, daar kan ik ook niks zinnigs over zeggen. Ik weet net van lobby erover gevoerd is. En voor de Neder-Saxe-lijn is wel heel enthousiast lobbyed. Op een bepaald moment had ze zelfs mijn grote groep meesken, had ze draaft van het Ierenpunt naar het Orenpunt. Dus van Veendam naar Emmen, Wokleeuwen. Deze burgemeester een afstand van ongeveer een hele marathon. Deze burgemeester draafde zelfs ik maar. Dus het is wel een stripje dat daar in de streek heel breed droegen waard. Maar bedoel je nou dat mevrouw Volk als ik een marathon draven mat voor dat die lelielijn komt? Nou, ik moet zeggen, ik heb op nota nog nooit een grote demonstratie op het Malieveld zien vol Noorderlingen, maar boeren als wij willen de lelielijn. Ja, we hadden nou ook al wat zien in de minuut noemen, maar misschien boeit het de meeste natuurlijk wel helemaal niks. Nou ja, dat zou kunnen. Maar het gaat erom wat je bestuurlijk gezien en de politiek gezien ook wil voor de toekomst. En dat mis ik enorm in deze hele discussie. En het gemak nogmaals, waarbij je afspraken zo aan de kant kan zetten. Dat is deze week eerder gebeurd. Dat zie je ook bij de woningcorporaties. Die zeggen, die zijn ook des duivels. Over afspraken die afgelopen december nog zijn gemaakt. Over statieafspraken. En nu in één keer huren gaan bevriezen. Het gaat mij er ook ten principale gewoon om. Hoe ga je om met elkaar als overheden? Ja. En als je vraagt van de overheden van nou, we maken deze afspraak. En dat je iedereen er op een bepaalde manier in investeert. En je gaat daar zomaar makkelijk mee om door de stekker uit te trekken. Zo ga je niet met elkaar. Nee, dit kabinet is onbetrouwbaar en oneerlijk. Ja, het wordt oneerlijk. Zo ga je inderdaad. Dit is niet. Zo kun je ook geen beleid maken. Zo ga je niet met elkaar om. Zo ga je niet met mensen om. Zo ga je niet met elkaar om. Nee, toch, ik vind het echt. Weet wel je binnen aan burgemeester, maar ja, het is je partij VVD zit er dan ik in. Ja, dat klopt. Oké. Onno, eventjes naar de Varriesnota. Daar haast ongeveer 286 pagina's van Meditron aan, alle jaar. Dat is een groot feest. Ja. Even kwart de conclusies van Friesland. De lelielijn, daar is een definitief gewoon een streep toch? Nou, net definitief, maar hij is nog wel volle vierde fot. Oké, de sloers bij kwam uit de Zaan. Die komt er?
die lieken er te komen. Er komt in elk geval meer yield voor. 374 miljoen euro extra. En wat hebben we daarom eigenlijk? Dat we er een brede is een sigaar uit eigen doos, hè? Ja, natuurlijk. dat komt uit het yield van de Lely. Er is een grote skipswerf in Makkum. Die is heel blij. En ze binden om de IJsselmar heen op een aantal plakken nog een aantal bedrijven. Dus mensen mooi en binnen heel erg blij. Die heel graag die brede sluis hebben. Dus de rieke mensen willen nog rieker. Dat komt er op deel. De spoorverbinding tussen Ljouwert en Zwolle wordt opgeknapt. Vooral bij Meppel. Wat hebben we daarom? Dat is belangrijk, want mensen die het vaak in de trein zitten weten dat er vaak storingen binnen in Meppel. Gemiddeld 1 werkdag alle weekend. Dus ja, als je er zeker van binnen dat als je in de trein stapt, dat hij op het iets in Den Haag of in Amsterdam komt. Nou, dat is onmogelijk. Daar hebben we wat aan. Ik wil wel bij zeggen, de investering is absoluut nodig in Meppel. Ja. Maar let wel, na Meppel heb je nog 5 bruggen naar Leeuwarden toe. Ja. En die gaan open en dicht. Oftewel, als je snelheid wil maken, heb je nog wel wat te doen. Ja, ik piek er net om maar de trein naar de Randstad te gaan. Want met lang onderwijs, het is vast te duur. Meer yield naar Defensie? Ja, dat is ondergang. Ja. En dat in Friesland werd ik praat over munitiedepots bij Gelieks. En daar valt mijn kwart niet een besluit over. Ja, meer yield voor de boeren. Kollemeloon. Ja. Meer yield voor de boeren? Er komt meer yield voor de boeren. 600 miljoen. Daarvan zei de BBB zelfs ik al. Dat zal net genoeg wijzen. Klopt het ik? Want minister Femke Wiersma had uitrekenen dat ze voor het oplossen van het stikstofprobleem zo'n miljard nodig had. Ja, dan helpt 600 miljoen wel, maar het is lang net genoeg. Nee. Nog hoe het refijn hier. Hè? Het Sanem de hier volgend jaar bij de gemeenten flink bezuinigje matten. Er gaat nou wel meer yield naar jullie als gemeenten. Hongen de slingers op het gemeentehuis hier op het Jervin? Hoe ging dat? Nou ja, ik zat te vragen, maar hij is alleen wel prematuur. Er zijn inderdaad, het is nu gebleken dat er wel geld gaat komen naar de gemeenten. Ja. En het is wel technisch verhaal, maar dat zit enerzijds op het zogenoemde ravijnjaar. Dus eigenlijk dat is het fonds voor gemeenten waar je geld aan krijgt. Gemeentefonds, en, ja. Precies. En daarnaast de jeugdzorg. Dus eigenlijk zijn er 2 verschillende componenten. En op beide komt er nu wel geld. Alleen de vraag is wel, is dat voldoende? Nou, is dat voldoende? Daar kan ik dat nog niet overzien. Namens alle gemeenten, de VNG doet ontzettend veel goed ook werk. En namens Friesland zitten ook Nathalie Kramers en Johannes Kramer daarbij. Die zich heel erg hard voor ons allemaal maken. En dus zij moeten ook nog met een reactie komen. Dus dat wil ik echt wel even afwachten. Maar de vraag is wel even van, is datgene wat we hebben gevraagd, hebben we dat nu ook helemaal gekregen? Maar het is de WUP-machine op de gemeenten. Ja, dat is. Ik kom onder Valkmaar zegt al inderdaad, ik denk het net. Ik denk inderdaad niet dat we alles hebben gekregen. Alleen de vraag is nu wel van, hoe wordt het geduid? Dus ik wil echt ook de reactie van de VNG daar op dat punt nog even afwachten. En daarna zou ook, precies, en daarnaast de leden er ook iets van moeten gaan vinden. Van hoe tevreden of ontevreden zijn ze. Het ravijn is nou wat minder diep, dat is mijn indruk. Maar ja, als je van de wal in de sleert vallen, dan is dat ik net fijn. Nog altijd vriendelijk. Ja, en vooral die jeugdzorg, daar zit ik altijd maar weer eer in de kleppen in. Dat ik denk, hoe kind het nou? Dat alleen nog maar een probleem aanneemt in een persoon, jongen, had jeugdhulp nodig. En daar wordt nou nog altijd op bezuinigen terug. Dat is eigenlijk heel raar. Nou, dat is heel raar, want de jeugdzorg, dat is gewoon een wettelijke taak die de gemeenten moeten uitvoeren. En de gemeentewet staat ook heel duidelijk, de taken die wij moeten doen, en een opdracht van, er hoort gewoon het geld wat ervoor nodig is, moeten we gewoon krijgen. Dus het is gewoon een kostenpost. Het is niet zo dat wij dat zelf bedenken of denken, goh, leuk, we gaan investeren erin. Nee, het is gewoon een wettelijke taak. En die kosten die daarmee gemoeid zijn, moeten worden betaald door het Rijk. Punt. En dat je gaat bezuinigen naar de jeugd. En dat kinderen die echt diep in de problemen zitten, dat die soms maanden zo niet langer moeten wachten. Ja, dat is ontzettend schrijnend. En er komt nou een eigen bijdrage voor ouders, voor bijen die het jeugdzorg nedergaan. Ja, dan heb je al een probleem, dan mag je nog extra betalen. Nou, dat is een voorstel. Dat is een voorstel. Ja. Van dit kabinet. Ik wil je net zo heel vrolijk van. Kun je weer een beetje positief af? Nee, vandaag op die 5,5 deze week. Is er nog wat leuks, zie ik eigenlijk? Hoe short je een weekend eruit? Kun je nog ergens naar Tal even? Nou, ik ga zondag hier lekker paard rijden. Dat doe ik altijd. En doe ik een rotten. Hartstikke leuk. Dus dat op eerste paasdag. 's Avonds eten met vrienden. En zondag, tweede paasdag, maandag ook allerlei activiteiten met vrienden en dergelijke en familie. Ik zal sneeuwt jong naar je Heerenveen Almere City. Zul je daar net? Daar ga ik ook naartoe. Absoluut. Ja, wie 3 punten scoren. Hè? Oh ja, weer. Nou ja, positief blijven. Hè? We moeten positief afsluiten. Ja, 3 punten in Almere City. Je had hier wat shot die weer uit de rust? Ik zit bij de viering van de bevrijding van Haas. De viers van A, hè? Ja, dat is ook wel lekker trouwens. Morgen in Haas, een hartstikke leuk programma op Sneun. Dat is een mooi programma, mooie, volgens mij een parade en alles. Dat is ook even bij Oranje Koek. Ja, zeker. Ja, en muziek en dans en vrolijkheid. En verder, ik wil even een bioscoop pakken. Oh, goed zo. Onno, wat was dat? Tunkje, kuier, eten bij de band. Misschien ik wel een keer Watskip en waar in Duitsland. Oh. Echt weer? Je pakt echt de auto om naar Duitsland om Watskip? Nou, dat kan je dan combineren. Daar je fots van maatje verzet. Okay. Dat kan je combineren, maar het scheelt echt. Het scheelt enorm.
Ik mag toch geen rekening in. Ja, ik ook. Ja, en we maken 130 rieden dan het laatste stukje in de race. Dat is wat hebben we er zin in. En maak je maar al dankzij Jantine wij naar de Ondervalkenij en wachtmaster van het Jervin en Fina Fokkens. Dit weer de Frieske Wieken. Volgende week is er vanzelfs weer een nieuwe Frieske Wieken. Hoi.